Hey Pascal. Dag Frank. Ik wacht met het aperitief totdat uw afspraak er is. Laat me gerust. Ingrid, Ja? het is Valentijn, hè? Ja, en dan? Ik heb een vlucht vanavond naar Buenos Aires, Dat is waar wij samen naartoe wilden. Ik heb een avond echt wel verdiend, hè. Straks moet je ook nog seks, zeker? Je prepareert uw kop, man. Waar zit je met je gedachten? Ze beschouwen mij als een soort Tour de France met al die kools waar ze op en af moeten. Lady Kaas was helemaal opgegeten. Is goed. Ja? Ja. Na 20 jaar komt die kikker hier even binnen, hoor. Hij zit even in de ogen en stopt dat in je schoenen, of wat? Ik zie hem nog altijd graag. Stop met eten. Zo kan de chef niet werken, hè? Al die jaren ben ik trouwen in uw huiselijke mond. En welk zullen we blakje noemen? Alles naar wens, meneer mevrouw. Top, top, top.